Als er iemand is die het licht en tjuster kent, is hij het. De spotlight van het podium liet hem prachtig strielen, maar in zijn diepste binnenste viert er een levenslang gevjocht tegen demonen uit het verliezen. Een jarenlange heroïneverslaving had er intussen al lang achter hem, maar bleef als een duivel in zijn ziel zitten. Het had zijn lichaamskant en zijn zelfsbeeld, zijn vertrouwen. De spiegel is brutsen en jouwt verwarme reflecties op hemzelf. Maar er binnen mensen om hem heen. En er is de gitaar. Mooi en oor vormen die een sterk team dat het werkt aan nationaal en zelfs internationaal succes. Dat zou een overwinning wezen die het licht bestendig je kent. En dat kunnen goed broeken, want dat juster, daar zal er nooit helemaal los van komen. Zal ik je nooit naar horen, Jan? Ah, jongen, ik ben zo handig met gitaar. Ja? Hoi. Hoi. Ik ben Bart. Hoi, Bart. Hoi. Kijk maar, wat hè? Ja, De King zijn ze op Facebook. de King, is het zo? Ja, ik ging die Graceland wat oors voorstelt. Ja, ja. Een mooi hakje, hè? Maar er is maar één echte King. En er is een surrogaat King. En dat is dan een surrogaat Graceland. Heb je daarop horen? Ja, geweldig, man. Ja. Mooi, hè? Zet spul binnen, Jack. Nou, daar gaan we. Ja. Zie je mijn plakje waar het kwijt wordt? Zullen we het eerst maar even in de hoeken kakken? Best. Hoe neemt hij zelf als hij voorstelt, Jack of Johan? Ja, nou, op het hele Denk steeds er maar, meer Jack, want het is Ja, hè? heel erg verwarrend nou, op het podium. Hè? Ja. Maak je wel even Ja, tuurlijk. Leuk. Ja, als je met Soundcheck en Johan is, dus ook een Johan. Johan Keus, die muziekmaat. Ja, en Ja. Johan, Mike, nou, dan we beide weer tegelijk. En dus we houden mij gewoon Jack. Ja. Ik vind het dus wel fijn dat ze mij gewoon Johan nemen, ja? Oké. Heel deze sideboy Johan en de familie. En, Als ik zin in een gevulde koek? Nee, ja? Want ik zit hier al 3 dagen met een gevulde koek, maar ik is het net kwijt. Ja, ik ben er net zo wij van. Nee? Maar ik eet het helemaal litse bitjes. Ik ga die kuur en dat eten, dat valt net helemaal Nee, hè? goed soms. Dus ik eet zo nou en dan even een beetje. Kent er ook op mijn longontsteking? Ja, maar aardig minder dan zoals, ja? Ja, hè? Ja. Ah. Maar het knapt nog wel een beetje op. Hè? Oké. Ik zit nog op het tradderdij. Maar zal ik nog eens keer van vroeger wezen, denk ik. Een beetje. En maak je dat roken in het bank dan, als longontsteking hast? Nee, het roken is mijn haarbeet. Ja, hè? Dat is eigenlijk het enige wat ik nog ga. Hè? Ja. Ik moest alles staan letten. Ja. Methadon, valium, heroïne, cocaïne, neem maar op. Op laatst is alles. Hè? Ja. Zo, en dat is al je erdoor uit. Ja. Maar ik gewoon ze met momenten. Nou, pak een peukje. Ja. Hè? Maar is dat roken dan, zeg maar het laatste was de vasthouden was dat het viel als de oors alles kwijt bist? Of is dat iets, Nou, dan- waar sta ik nog maar van afwollen zo? Ja, ik wil er wel van aan. Ik wil Ja. er wel van aan, maar het gaat gestaag. Ja. Nee. Zo, je komt nou ook in de wereld zeker en ik wil vaker wat ze in dat oor horen. Hè? Ja, En daar kan ik me nog aardig van vrij houden. ja. Maar zelfs met drinken, ik mag ik om denken. Hè? Het had wel best, vooral in het begin weer bij elke optreden aardig bier. Ja. Nou, en als dan 3, 4, 5 spelen was hast, Ja. en dan 6 middags tussen 4 uur met zweet onder een oor. Ja. Zo, dan, dat is een teken dat er een verslaving onderkomt. Ja. Hè, dus dan mag ik daar ook weer rekening mee Ja. houden. Ja. Hast een soort een hol of zo? Nou, ach, dat bent. Als ik er net bij was, ik niks meer om me Kijk, houden. Gewoon. Dan ga ik dit Dat is het goede nieuws. Maar ik vind het mijn beste laatste hier. En vooral sinds dat het spelen zou uiteindelijk dat is geweldig. En pruttig wel. 2 jaar, 3 jaar, 4 jaar, hoe lang ben je nou? 2013 op 2 april heb ik mijn allereerste optreden met Anneke Dauma, Agnes en Johan. Toen hebben we nog 12 optredens dienen. En toen ben ik 4 keer met Johan. 2 april 2013. 13 wie dat. Zo, dat weer naar bij Anneke in. Dus de trein hele lijn. Ja. Je niet eigenlijk koerdij Nee. op dat moment Nee. als muzikant? Nee. Nee, net ja, van vroeger misschien bij u in de buurt. Ja. Ik had alle kroegen wel bespeeld bij u Ja, dan. ja. Maar ja, dat weer dan hiek ik even een kleine periode, dan pakte ik de gitaar weer op en hiek ik per optredens en dan ging het weer helemaal mis. Ja. Nou, dus dan speel ik weer te lang net. Nee. Hè, en dan zou het altijd gaan. Bij wie het eerste optreden? Het eerste Balk in Tremter, Ah, moet ja. dat? Ja. Dat ding. Ja.
Ja, en alle keer Is die iets zenuwachtig? stoeltjes, hè. Ja, speuien. Ja? En treden aan van tevoren al in de snelle. En, Ja? dat ga ik nog net meer. Als je net de telefoon in de hand horen om zo te bellen? Nee, Dat dat net. Nee, apparaat is apparaat. Ja. En wist je nog van, dit mat ik echt wel. Ik maak er doorheen. Ja. Ik maak er, En dan komt het eerste nummer als het jongens is. ja, en dat die voor een succes, een staande ovatie weer, dat ik nog nooit meemaken. Dan krijg je spiekenvel, ja? Dan is het koud. Ja. Dat begint hier, dat gaat alle keer omheen. Ja, hè? En daar doe je het eigenlijk voor. En dan stapt ze het podium op. Want dan is het clear. Ja, En dan... en die alle je handjeskodders kreeg ik. Ja? Ja, alle je bedankt dat de muziek zo mooi wie en dat zie ik nog nooit hoor. Misschien best ook dat wel. Ja, dat zit er dik in. Ja, zo hoor. Ja, krijg maar zo'n Best wel handig in die dingen? Ja. Oké. Zoals mij is nog 14 april is niet alleen, hè, het is stoor. En wat aardig druk gewoon met de muziek, dus eigenlijk geen tijd gewoon om even rustig uit te googlen of even op een rietje zetten. Ja. Zo. Ik vind die thee net lekker meer trouwens, maar praat Ik slurp hem al op. Oké. Maar zo, dan nou in de rustige momenten dan komt er wel eens wat waarom. Ja. Een geurke of een kleur of een klank. Wanneer ben je bij het Dijndwarp? Nou ja, ik woon je dan in de Geest. Ja. Ja, maar dat is, en is met me die in Damwart, maar dat is 100 kilometer. En dan zes elkaar, je zei elkaar vaak. Ja, elke dag. Ja. Wie voort van de buiten, eerst koffie drinken bij hij met me, eerst Ja. zien hoe het met hem is en dan kom ik weer verder met de dag. Maar die herinneringen die komen nou staan gewoon weer meer boppen. Ja, maar gelukkig de goede herinneringen nou. Mhm. Zoals ik droom, ik wel eens in de eerste tijd, en dan had je alleen nog die zieke man verreden. Ja. En nou de laatste 14 dagen denk ik, dan had ik mijn gezonde man wel eens weer verreden. Mooi. Ja, dus ik denk dat het erbij gaat, ja, het zal wel normaal zijn, denk ik. Ik ben ook nog net jaren en ouder verlend, dus ik weet ook net wat normaal is. Ja. Maar dat Ik mij vind ook net dat er normaal besteed bij zoiets. Nee, denk ik ook net. Ja. Die in de field, de hoorde field dat. Ja. In die tijd dat is mem zo ziek wie vond ik het wel eens dubbel, dan komt het eerst bij ons mem en dan moest ik een optreden doen. Ja. En dan moest het feest opwekken. Je wilde Ja. wist dat die mem, dus die ik mem laat. laat de vechtje en dan doet hij het feest een meidje. Ja. Daar had ik me wel eens schuldig op field. Ja. Koest dat? Jawel. Dus mem die had ik altijd zeggen, jongen, gonder voor. Die woont dit altijd al. Dus mem die had altijd wel in miljoen, alleen dat ik zelf net. dat, Nee. Ik vind hem altijd was er zit er een beetje bij. Zo. Ja? Ja. Ik ben ook net gelovig opgevoed worden. We zitten net op middelbare scholen. Ja. Maar zoals ze met kijk, als Brutte Pina haast, dan wordt het wel ergens in Leeuwen. Ja? Ik heb heus wel eens een gebedje dienen. Ja? Ik ben ik zo net opgevoed. Ja. En nou heb ik nog wel gauw zeggen. Ja, hè? En dan een optreden werkt en op show, dan vlak voor het sliepen, dan dank ik toch even voor het mooie leven en alle wilde. En in mezelf zeg ik wel trust in man. Ja. Ja, dat helpt me een steuntje tegen. En dan was ze me voor gek verklaren, maar dat doet het voor mij wel. Had je mem heel veel daar in zit? Ja, Ja? ja, het van me volgen. Het van me volgen. Ja. Ik ga goede ouders gewoon altijd. Daar leidt hem net om. Het was puur mijn eigen. Ik vond alles eerst interessant. Ik roegelde er heel jong in en van die ene kant te horen. En wat voor ouders zit net hoe in bijna in. En vooral als het net goed gaat. Als de kapotje in gaat, dan. Ik ben dan maar stiefheid. Met veel wel eens eigen jongens trouwens, maar als ik 1 of 2 dagen niks van die jongens, ja, dan zit ik ook in de hoer. Ja. Zo gaat dat. En nu ben ik ook naar Paken en dan ga ik het nog meer mee. 41 hier. 12 jaar en 2 keer Paken. Is dat mooi? Ja, dat is wel een hele prestatie. En een Dat is jonkje wel mooi. en een famke. Ja, hè? Ja, een Ken het famke beter. van 2 een hele maand nu en een jonkje Ja. van 2 een hele jaar. Ja. Ja, geweldig. Ja. Dus wie is het voor in 40 stal paken? Ja, Jongen, Ja. jongen. Dat ben net zo volle mensen die dat zeker kennen. nee, denk ik niet. Nee. En dan viel hij net oud of zo. Nee, Dan denk je vind net ik van, wel. wat verdorie, ik ben hem krijg 40 en... Dat vind ik lekker grutsk. Ja, hè? Ja, dat vind ik mooi. Ja. Ik ga er jocht om, ik ga de wilde hak het mijn meidje mee. Ja. Ja, zelfs grieswerven, zie je. Ik ben lekker grutskop. Een mooie grut. Ja. Ik denk, nou, ik heb wel vrienden die ben nooit gries waan. Die lezen al 3 sterk jip. Ja. Nooit de kans kregen om gries te worden. Nee. Ik hoop ik sneeuw weet wel. Als ik dat mijn meidje Ja. mee. Ja. Ja, daar zie ik wel heel oors naar als oren meestal denken. Ja. Maar ja, vroeger had ik wel
erop, week met daar, week met daar. Ja, hè? Als een pines is, dan nooit uit ellende komen kennen en die kop nergens meer vertonen kennen. En dus het is het geen oergestelde van hoe het altijd was had. Ik was een poging die, ja, maar dat krijg ik al af. Ja? Dan ben ik net kerel gedaan gehad. Nee, hè? Ergens is het heel raar om te zeggen van toch meer lafhit, ga ik het al keer winnen kennen. Ja, maar Uiteindelijk als je het al keer won, dan kun je toch haast net zeggen dat dat uit een laf moment. Nee, maar zo viel het dan wel. Hè? Ja. Verdomme, en zelf dit kijk naar. Ja, zo viel het. En zelfs hier ben ik nou nog wel voor. Ja. Man, een geweldig leven trouwens. Het werken man, wat mooi als die zag. Of net? Dat is een oceaan. Vrij, hè? Ja, is dat een mooi leven? Ja, toch? Prachtig. Ja, Dat dat weet ik is al het wel. gestikt, dus zo is... Ik had wel wat vrij buiten west. Ja, ik mag er een weilanden omslaan en bij het water. En, dan vond ik het pieken vangen echt zo mooi. Hè? Die roeghouders onder Ja. met 8 maanden nacht in. Ja. En beulen hier een ezel. Hoe lang is En het die hier? bedrijf dik niet over hier. Ja. Alle nachten, dat is altijd nacht, toch? Ja. Nou, het is maar strijken in een hak, ik hoe er even, ja, misschien wel 100 meter lang en Ja. 40 meter breed. Ja. En dat is alleen maar pieken. Maar hoeveel man ben je hem net? 6 man in het hak Oké, in de regel. ja. En stel, dit ben de pieken. Ja. Nou, die zitten de eerste. Ja. Dan komt hier de container te staan. Dus door een steven naar dat rondje pieken en dan is hup, tup, tup, en dan hastel weer acht. Ja. Baf erin. Ja. Nou, zo is de hele nacht. Maar die pieken. Dat mag een behoorlijk zwier werden. Ja, op zich wel. Maar urenlang achter elkaar, dat is al wat volgens mij. Maar wat is sfeer? Ik heb vroeger ook wel in de fabriek staan Ja. en dan hoorde ze eigenlijk alleen maar een farm vol te eten met een paardenbakerij Ja. en de klak die je voor die uur. Dus die is 8 uur lang met een spuitje in. Ja. Dat vond ik pas sfeer. Ja. Maar toen een hele nacht hen wegvlogen, die pieken die verdwijnen als sneeuw voor de zon. Ja. Hoe drokker is het haast, hoe jij dat de dag om is. Ja, dus wat is nou sfeer? Ik ga even de stafzoger. En wat zou ik eigenlijk wel doen? Oh ja. Nou, zoals af naar die visjes gaan of dan zoals de muziek van diezelf opziekje. Oh ja. Ik kom zo weer, hè? Jo. I started rolling down on the lost highway. Just a deck of cards and a jug of wine. Nou, jongen had de baas en een hi-hat. Dat oh, je tegenwoordig. Ik speel hier gewoon wat ik altijd graag spelen wil hebben. Ja. De luister ik als baas kijk al naar zo. Maar krijg je geen beelden, geen voorstellingen daarbij als dan spelen best of niet? Nee, hè? Nee. Nee? Wat zit er in hol tijdens het speling? Kist dat... Nou, bijvoorbeeld Tango Till the Soul, dan kijk ik, dan denk ik even waarom nee. Zo'n momentje had dus met me verzwaren en tros zetten, joh, tros zetten. Ja, dat had ik dan blik ik even maar waarom daarheen. Nou ja, no way, ja, hetzelfde. Ain't no way I'm gonna put my foot in there in the big black pool I've been dreaming about. Trap je er net waar in, trap je er net. Ik link het terug naar mijn eigen leven, zeg maar. Maar ik zit net te fantaseren hoe het in Amerika klinken zou, weet ik het. Wat spelen ze dan nou alle keer dan? Ja, wat speel ik net op de Nee, maar wat voor instrumenten? Gitaar, mandoline. Dat was zeer raar hoor in ieder geval. Dat kan ik wat met snaren zo, dan wil ik er wel wat uithalen kennen. Ja, dat is maar correct, dat is net zo moeilijk. Maar ik ga hier bezig was met gitaar in mijn handen en ik ken het net. Nee, maar toen had het talent voor oren dingen. Die hij misschien doe ik bijvoorbeeld heel goed afwasje. Ja toch? Ja, dank je, hier knap ik van op. En ik kan heel goed. Doos is pikje stoken. En ik kan heel goed zelf zo. Dit is een mooie kneus. Nou, dat even. Pak ik op jongen.
een waardpik laten. Ik heb echt al fikjes stoken. Ja, joh. Kijk eens. Hoppatee. Ben ik nou slagen van mijn cursus woordpik? Ik vind van wel. Oké. En Willem zei de gijs keer, als daar ik was, dan kun je een groot hoed betalen. En dan moet de bliksemscherm met de water mee komen. Zo, het is wel een beetje zo, ze horen die daar een beetje lieds. En dan kwamen we in Gaasterlong te spelen. Ja. En dan verneemt toen nog dat het wijzen kan. Ja. We hebben hele leuke vrienden in Cubaat op dienst, ze staan Ja. er gewoon. Nou, dan komt er de meesten uit Wommel, zo de Vlier. Ja. En, dat is toch een hele hoge instelling als bus. Ja. Ik ga. En dan Maar maak het is iets heel apart, want wat oordeel wij niet leuke mensen en oordeel wij niet vervelende mensen. En dan worden wij natuurlijk een heel soort heel leuke mensen. Ja, best. Maar op een woorden, ik kan dat ook net precies definiëren wat het is. Maar je dat ook net omdat het dan gewoon eigen is. Ja, die komen dan in Cubaat. Nou, we worden niet wezen. Van begin gewoon een beetje op handen drogen. Ja. Maar zo, wie bent dan maar zo nou en dan. Dus omdat het vriend bent, Denk ik. daar is het dan. Ja, dat is Ik ook weet kennen. net, Ja. ik weet net hoe dat. Ja. Ja. Maar het wordt zijn van Misschien laat het ook wel helemaal net aan de waarde laten dan u. Ja, ken ik. Maar het valt me wel op, of ik bij Johan in Balk ben ik. Ja. Het is eigenlijk, je krijgt wat gemoedelijker als bij Ja. ons. Ja. Elke streek had wel echt zijn eigen typerende dingen. Maar in de woorden hadden we wel fantastische humor natuurlijk. En als nergens zo makkelijk, zo volle laat zit denk ik als in de woorden. Ja, wel horen humor. Ja. En ik mij ook wel hoor. Het is wat het is, hè? Het is heel verdraad. Zit het ze net om, nou jongen, Nee. oh, de bek even vind ik net leuk. Ja. En zo had elke streek had zijn eigen Ja. karakteristieken of zo. En nou, die ene past misschien beter bij een karakter als de andere. Maar hoe kan het nou als ik bijvoorbeeld in Balk of in Cubaat of het stikte van de kunstenaars, Ja. beeldhouwers, glaaskunstenaars, dichters, muzikanten, Ja. neem maar op. En dat, Ja. hoe kan dat dan als dat bij u net is? Ja, bij u is dan een Gerrit Bredler. Ja, maar die man is op zijn, die is heel creatief. Hij Ja, schildert, absoluut. hij schreeuwt toneelstukken, Maar hij die loopt schreeuwt hem muziek. Ja. Ja, maar die had Ja. ik in dan waarden vroeger. Oh ja, dat wist ik En, niet. en ik stel me dan voor, hij is net om een oog naar de klaar verhuizen, denk Nee. ik dan. Nee. Ja, maar misschien kon je hem daar beter ontwikkelen als... Ik denk dat de groensoort altijd heel bepalend is voor de volksaard van een streek. Zeg maar. Nou, daar haast wel even niet aan, denk ik. Hè? Daar haast wel even Ja. een denkje, denk ik. Nou, dat is dus een leuk voorbeeld hoe het van die dieren in te horen hebben kist. Zo, dit is dan mijn eigen vestje, het fabriek. Het fabriek sluit die goed. Hier in de moor. Dus hij gaat van bed en hij doet zijn kleren om. Hij eet zijn broodje. De dag is weer begonnen. Dat is het leven. Ja, het leven van een werkende man. Ik heb wel een rammeltje in de gitaar ook. De fabriek sluit die goede hekken gaan weer dicht. Maar ik in een huis met zweet op haar gezicht. En jongen maar jonkje, ze balen er goed van. Maar dat is het leven, ja het leven van een werkende man. Dat is het leven, ja het leven van een werkende man. Dat is het leven, ja het leven van een werkende man. En dat is dan Fries. Hoe ben je bij het lonenkamer bij dit versje? Dit komt eigenlijk bij die man waar ik mijn eerste akkoorden leerd, het stemmen, Ja. zeg maar. En die, dit is eigenlijk gewoon een Springsteen-nummer. En die had het staren gewoon omzet in Fries. En dat speel ik dan thuis Ja. voor, ja, ons Beppe had hier een buis hier wennen, bij mijn ouder. En dan speel ik het voor ons Beppe, Welk Springsteen nummer? Factory. Oh ja. En
Nou, daar kreeg ik dus het eerste respect in de familie mee. Dus dat die, mijn ouders vonden het mooi, Beppe vond het mooi. Ja. Toen droeg ik altijd op om ons Beppe, toen stoorde ons Beppe, toen was het automatisch voor ons mem. Ja. En nu is ons mem en dan speel ik nog voor ons heid. Ja. En dit is een van de laatste versjes die ik... Dus was ik verneem alles om je heen. Wat er achter me gebeurt, wat er voor me, wat er achter in de zaal gebeurt. En als het slipst, is het dan ik drok in holle of, Ja, of ja. Ja, ik heb zo volle dromen op nacht, dat kind die net... Nee, hè? Altijd zo west? Ja. Wat Ben- vroeger lijkt in de sliep ik te praten. En, dat doe ik op het heden net meer. Maar vroeger en sliepwandelen, altijd droog bezig. Dus hij met ben vroeger een kadeers kroken. Wat gebeurt hier? Dan zit ik bij hun in de kleinkast. Dus met me die op de sleepkamer. Dus, Ja. dus liet hij- en ik weet het zelf ook nog. Ja? Nou, ik heb het hier een fjouwer, maar ik weet het nog. Ja. En kon je hem hem dat net leren om tot rust te komen of zo? Of Nee, had ze dat net Ik ben hem zei hier, hier ze bij ons sliep te blijven. echt weer? Ja, dat is Vanwege die heel onrust. makkelijk, hè? Ik hier altijd zulke poeden onderregen, jongen, zulke blauwe wallen onderregen van sleepgebrek. Ja. Ja, ik altijd gleun, hier tevoort, nooit stillezen bleven kennen. En er ook in de holle. Maar door dus net te sliepen of wie dat een soort mechanisme was gewoon het stappenkoest dat het altijd Ja, druk de weer? holle ging altijd terug. Ik kom in gewoon naar Dalian. Nee. En dan slipte ik haast en dan moest ik er weer aan, dan moest ik met eens kwallen. Gewoon poeden hier onderregen als jonkie. Dus toen had de huisarts mijn sleephelm vastgenomen. Op die seks. Sexde, ja. Ik nou dik, theemazepam 20 milligram. Gek als je verslavingsgevoelig bent, nou nee. Het is me wel leer man. Ja, maar ja, ik heb wel onderzoek gewoon naar ADHD, maar ik had het net. Zo, maar het kenmerk voor iemand van ADHD, dat is dan bijvoorbeeld heroïne juist om rustig van te worden. Ik lulde die heren van de kaart. Ik was er druk van. Ja. Cocaïne juist druk van te worden. Ja. Dan word ik het eerst erbij. Oh ja? Dan ben ik heel rustig. Ja, ik reageerde oereltje en oergesteld op. Nou, ik wil testen voor die jongen. Het is ook geen ADHD. Mhm. Ze zei dat ik wel eens met mensen die het heel begaafd ben. En nou, dat ben ik dus echt net. Want door zie ik mijn leven net zo verknald weer zo. Volgens mij zou dat niks. Wanneer weer het moment dat hij het echt realiseert, dat zo'n bliksem. Ik hou een soort van point of no return passeert en nu kan ik eigenlijk helemaal niet zo makkelijk meer waarom. Als ik roken moest om mijn werk te doen. En roken is hasroken? Nee, de heroïne. Heroïne roken. Ja. Dan moest ik een oorziet in het kaft hakken en ik zie het op een dictie. Heroïne te roken. Ja. Ik moest 4 keer dagen moest ik zogenaamd te kakken. Nou, dan moest ik even met de energie op doen. Dan moest ik een 2-3 trekjes doen en dan koek er wel wat in. En wat gebeurt er als dat net is? Want er zitten vast momenten of situaties gewoon als dat het echt even net koe. Nou, eerst zaken ze de knibbels en dan begin je te spuien. Eerst begin je te gapen en dan krijg je piekenvel. Dan krijg je het zeer voort en dan begin je te spuien. Opblazen, dan kun je het echt net meer op de voeten staan. Nee, hè? En dat wordt bij elke keer wordt dat zwidder. Like een week al, ik zo baard. En dan weer op een buik. En dan alleen maar zo lezen. En dan om de pienen te verzagen, ging ik op een buik op de grond lezen. En dus met mij gehouden 90 kilo mee. Heel voorzichtig zo de bel rennen wist wel om die pienen te verlichten. Ja, dan kun je gewoon echt net stil lezen, zo'n pienen haast. Hoe vaak had dat in die jaren bezocht om samen cold turkey, lezen door bed, maar die mem, Odin, schonk en rennend er vanuit te komen? Nou, hoe de 30 keer. Echt hier? Ja. Dat is Ik eigenlijk, altijd dat is eigenlijk heel knap om steeds toch die drive te houden om er vanuit te wollen. Hier is het ook oerjan kennen. Ja, ja, en dan hiek je nooit net meer weg. Dat is die horen, jongens. Ja. Hey, ik ben een heel helder idee. Ja. Is het net Booreiland? Ja. Ja, Dat is het. is Want de Luidboereiland, Ja, klopt, zo. dat is het. Ik had dus een zuster, Janine.
Ja. Maar die kreeg al een hersenbloeding toen ze 36 was. En ik die oors net als mijn hele lichaam verknallen. Ja. En mijn zuster die had nog nooit een krombeldrugs hoor. Dus een glaasje wijn of zo, weet je wel, en een sigaretje. En maar die hier een soort knoppeltje op dit hart. Ja. Dat liep op een heel iets paddenstoeltje. Dat hier loslitten. Dus in de bloedbaan kwam en hier is een Thea. Aan de linkerkant. Die is nummer 36. En voor daarna ik moest aankijken. En hier is een hele mooie cd van Ilse de Lange. Ja. Ik denk Ilse haar eerste album. Ja. En All the Answers heet dat nummer. I may not have all the answers, but I wouldn't have it any other way. En gelukkig had ik net al aan worden. Maar dan lijkt het wel eens aardig. Ik denk, godver, ho, vlokken wij op de televisie. Maar mijn zusje moest vechten voor haar leven en ik die oors net als mijn lichaam vernielen. En dan lijkt weer in de pinnen. En ik, ja, dat plaatje zo. En alle keren waar ik dat ja, dan weer kaart, dan zit ik zijn goal nog. Ja. Dus dat draai ik nooit wat nog bij is. Nee. En zelf speel je het dan makkelijker? Ja, dat is toch alles. Ja, hè? I saw you in the morning to see everything's alright. I can see into the future, I don't see the danger in the night. I can hear the siren wailing, I see the flashing of the light. I know that there is trouble, but there are battles yet to fight. Just that, no, I may not have all the answers. No, wouldn't have it any other way. Zo, dan kom ik voort weer waarom in die tijd. En dan... Verdorie, Ja, straks het gebeuren nog. Ja. En nou, dat is voor 4 wiel in dat ik dit stukje spelen. Ik wil er nooit net met trouw, ik wil je net zetten snater in. Maar dat is wat muziek soms mij met dwang kan. Ja, dan koos we weer om in die tijd. En dan laat ik daar met mijn waardeloze hassers daar weer eens te aankijken en mijn zusje moest echt knakken voor haar leven. Weet je wel? Hoe vond zij dat? Hoe... Weet ik net, gaan we het nooit omhoog. Nee? Gaan we het nooit omhoog. Ik doe er eigenlijk ook net hoe te beginnen. Nee. Maar ik weet wel dat ik verschrikkelijk blij ben dat ze er nog is. Ja. Hè? Dat, ja, joh. Nou, dan ga je een soort wonen als familie, Do en die zusters. En Ja, je weet het wel. Je weet mij echt blij wezen met waar je was. trots, nee. trots misschien wel zelfs. Maar dat wilde nog net helemaal. Nee, dat is toch net, hè? Nee. Misschien komt het nou. Het is toch geen kattenpis was dat? Nee, weet ik dat wel. is toch- Maar dat is net iets waar ik trots op ben. Want zo heb ik een hele prutte dingen verkeerd in. En daar ben ik dus absoluut niet trots. Ik ben trots op oren dingen. Als ik zo had, toen zoals die jongen, had ze het zo leuk gaan, had ze geweldig met de baan rijden. En of nou dus member net meer is en ik ga een optreden. En mijn beide zusters ben er met de malje en de baan. En dus hij, die had het Sneese pak weer aan. En het Jack Bottleneck button op borst. En zo, daar ben ik trots op. Ja. Dat vind ik toch weer oors. Ja. Als dan nou al die gitaren meenemen zoals hierheen, hè? Naar deze studio. Dan staat die bom vol. En dan slaat de bliksem in, want we krijgen onwaar. Ja. En dan zaak baan door. En die vingertoppen baan ik al. Ja. Ik is nooit meer gitaar spelen. Ja. Hoe moet dat? Zou je dat kennen? Kan ik nou wel drummen? Ja toch? Oké. Nou, Nou, dat werd al een gemis. Dat, ja. zou je de zonder kennen? Ik denk het net. Nee, ik denk het net. Dan kan ik het net kwijt, hè? Die stwarm die erin die zit, die gaat net voort. Nee. Ik ga geen geheimen meer. Nee.
Mijn geheim is, ik heb geen geheimen heb. Ja? Ja, ik heb geen geheimen meer. Nee. Dat droom het lekker op. Ja. Nou, jarenlang dat wel hebben. Ja, dus werd dat rustiger, werd dat stukje rust, waar ik altijd om ziekje. Ja. Eigenlijk. Ja. Nou, die nacht nog even, waarom verzin je die rustige nacht, die rust in de nacht? Dus even goed knarren in de nacht. Ja. Maar komt denk ik wel. Ja, hè? Ja, ben ik van die periode en vertelde ik aan hem dat het wel lukt. Ja. Als men nog niet er wat drokt in het leven onder hoorn en dat zonder als het in de gaten has, loopt het hier wat ondenk en dan later komt dat even boven. Een stukje verwerking denk alles mijn op en de hel. Had je wel eens mooie dromen? Of alleen maar laatste tijd naar. Nee? Nee, laatste jaren naar. Tenminste, net gewoon die ik me herinneren kan. Ja, dat zijn de raar dingen die je herinnert. Maar als je nooit mooi droomt, dan is het wel bij de nacht opstaan. Ja. Of bij het sliepen opstaan. Ik vind de nacht heel fijn, alleen het sliepen wil niet lukken. De nacht vind ik heel noffelijk. Don't stop. You're rambling around, Uncle, on this road of sin. You're sorrow bound. Take my advice, all your curves today. You started rolling down on a lost highway. Started rolling down. It's like a foot balloon. Sorry. On a lost highway. Nou, ik kan nog even in je vestje dienen. En een mooie. Maar meer kan ik nog gaan met de stem, joh. En ik had feestjes zitten verstieren, maar mijn mislukte toastjes. Sorry, Jack. Nou, ik moet een beetje neuven, hè. Ik rook je zo wat pakjes zwieren van op en tosti doet me de daar doen. Ja, maar ik ga meer reek maken als jij. Maar we een conclusie lopen voor deze nacht, Jack? En dat is? Ja, weet ik het. Hadden we hem nou eens in één zin samenvatten, Matta? Beter zou dat de dokter erbij maar. Oké. Ja, daar. Ja, oké. Nou. Nou, Bart, dit was de cake van de week. Tot de volgende cake. Ik kan niet wennen, dan hoor je aan nou. Jawel. Ja? Hey, bedankt, hè? Ja, doe ik. Zet hem op met alles. Ja, Mek. Hier nog maar even terugrukken. We spreken. Tot kikkers. Hoi. Hoi.